deden we altijd hier op school eerst kerstmusicals. En meneer Wiel, dat is heel often bekend, meneer Wiel, die deed dat altijd bij ons instuderen. Hè? Ja. Maar helaas was dit jaar, ging het anders. Ja, want door corona kon helaas de kerstmusical niet doorgaan. Dus hebben we een heel erg leuk alternatief bedacht. Oké. Ja, nou dan ben ik natuurlijk wel heel erg benieuwd wat voor alternatief dat is. Ja, wij hebben een flashmob gedaan. Mhm. En dat is een dansje. En ik vond het heel leuk om met bijna de hele school het dansje te doen. En ja, het was wel lastig, maar ik vond het super leuk. Ja, wat een flashmob zeg jij, hè? En een flashmob is toch moet je me even verbeteren als ik het fout heb. Maar dat is toch als iemand aan het dansen is en dan komen er steeds meer mensen bij. Of is dat... Ja, dat is het, hè? Ja. En was dat... Want je zegt het is best wel lastig, dat kan ik me voorstellen. Want jullie hebben dat dus met de hele school samen gedaan. Bijna de hele school. Groep 5 tot en met groep 8 heeft meegedaan. Oké, en groep 5 en groep 8... Of ja, groep 5 tot en met groep 8... die hebben normaal ook de kerstmusical dus. Ja. Hey, superleuk. En op welk nummer hebben jullie dat gedaan? Santa Tell Me. Van Ariana Grande. Ja. Is het leuk als ik dat zo meteen ook even draai op de radio dan? Ja. Ja, dan zet ik hem meteen heel even klaar. Ja, ik ben wel even benieuwd naar de juffrouw haar verhaal. Want hoe is dat nu om les te geven in die coronatijd? Want we hebben alweer een lockdown. Alweer langer kerstvakantie eigenlijk. Maar ja, hoe entertainen jullie de kinderen? Onze kinderen zijn heel gemotiveerd om de online les weer te gaan volgen. Want we hebben het vorig jaar natuurlijk al gedaan. En dat weten ze nog heel goed. Dus we hebben alles ook klaargezet voor jullie. Dat jullie, als het nodig is, de eerste week van januari, de tweede week eigenlijk, mee kunnen starten. Of niet, juffrouw Femke? Wat denk jij? Ja, het is natuurlijk wel lastig. Het liefst geven we gewoon les op school met alle kinderen in de klas. Maar we maken het beste ervan, met z'n allen. En hoe is het voor de kinderen eigenlijk? Misschien kunnen ze het zelf eventjes vertellen. Hoe vinden jullie het nu om minder naar school te kunnen gaan? Eigenlijk bijna helemaal, gewoon niet eigenlijk. Zijn jij? Ik vind het wel aan de ene kant lastig, want je mist ook best veel. Aan de andere kant is het ook soms wel weer even fijn. Want je kan meer op de bank hangen. Oh ja, dat is wel dat is een leuke bijkomstigheid. Ik vind het wel jammer dat we niet naar school kunnen soms, want je mist toch veel lessen en zo. En je mist ook de andere kinderen. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. En ik hoop nog altijd dat we dadelijk na de kerst weer een beter vooruitzicht krijgen voor de komende periode. Dat hopen wij ook, hè? Ja. De allereerste natuurlijk. Tuurlijk. Nou, hartstikke leuk. Ik vind het wel heel erg leuk om te horen dat jullie zo'n creatief alternatief hebben bedacht. Nu de kerstmusical niet door kon gaan. Hoe hebben jullie dat vormgegeven? Hebben de ouders daar ook mee kunnen kijken? Of was het echt alleen met de kinderen voor de juffen en meesters? We hebben het in principe alleen met de kinderen gedaan. En vanaf vandaag, dus na deze uitzending, zal de flashmob ook online komen. Dus dan kunnen ouders en kinderen het ook thuis nog bekijken via Facebook en Easy. Oh, hartstikke leuk. Dan, ik mag daar misschien niets over zeggen. Maar dan hoop ik dat de regie mij nu hoort. En dat we dan misschien ook jullie flashmob gewoon kunnen delen bij ons op de pagina. Zodat veel meer mensen dat kunnen bekijken. Want het is natuurlijk hartstikke leuk dat jullie dat georganiseerd en geregeld hebben daar. Dat zou super leuk zijn, jongen. Nou, dan ga ik daar zo meteen achteraan. En dan wens ik jullie in ieder geval hele fijne feestdagen. En alvast een gelukkig 2022. En dat jullie maar gauw weer op school de lesboeken in mogen duiken.